SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En dat one taki you ready baka. You tuned into SCCN en I'm a big bar vanaf Nike. Koroni, Saramaka, Wanika, Paramaribo, Brokoponda Bakaloto, Tekomit Sipaliwini. Kom wij naar Maro wij na tekomit a lanchi faliba. Anga den dekkelisten se e volvo op dekologie via a YouTube channel Dekologisch bekijken en you subscribe. En tegen me, zo maar a beste voetbalclub in de wereld. Personeel voor best merk. Nanga Yuri, nanga een baby bambino. Weet die zie. Na a decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen. Eenvoudig. Gezellig gezegd. In je AG-programma. Tapadek. En de man talking giving is living en taking is stealing. Zij van de afbreking waf den toezo. Je leest haar tekening en volvo. Maar 500 goed opgekomen, welbedachte Surinamers die eventjes zich lieten zien van hun beste kant, want we moeten ook een beetje sociaal leren zijn, hebben geparticipeerd in die charity walk voor Su8 en Isabasan Yepiwa Anu Jiwa Anu So Miere di Shari Nagi sport en cultuur. Ook toe Roosbell Goldmine ben doe een bijdrage in een geheel die en waar de verschillende notabelen uit de samenleving die hebben geparticipeerd. Ja, Giovanni erbij die wat kan zeggen. Je zei toch, hij was er ook bij. En hebben jullie zit niet gezien. Ja, maar van nee, dat moest erbij me denk je. Zo, en ook toe mevrouw Senani van serieus, was ze in Suriname? Nee. Ze was in Suriname en ze heeft meegedaan. Nee, serieus. Blij om te zien dat je verschillende sma toon aan belang is voor giving is living. En ik hoop dat als u eet campagne tik tempo alsnog. Mensen, het is dadelijk kerst, dus laat je van je beste kant zien. Zo, giving is living. Tapadek. En die flyovers zijn er. Misschien ben je al over eentje gevlogen, want je wist niet dat het er was. En plotseling is het er gekomen. En dat bord staat nog erbij, precies bij die flyover. Zo'n soort flyover decologie takje eigenlijk. Zie, luister, kijk, hoor, begrijp en verstaan. Naar zeggen voor minister Welzijn, de minister van Justitie en Politie ad interim, dat wat ik aan mij nemen waar voorlopig. In die hoedanigheid, ik bedoel, in die functie, even lezen tekenen en volvoer. Dan zijn er meer drempels geplaatst en de mensen zullen eraan gaan moeten wennen. Dus heb je toch ook komen snelheidsaanpassingen die zullen worden afgedwongen. Dus dan wordt de drempel lightervloed zodanig dat je nog maar play Michael Schumacher te papa. Zie je maar gerekend zou het. Hij na play nog maar Ayaton Senna. Even lezen tekening en volvoer. Zou het taxibedrijf wel in gebereken voor de waarom ik weer karen een flyover TAD tap a dek. Kijk, wanneer je gewend was te rijden op een route, dan user je op een bepaalde regelmaat voor rijden. Chauffeurs sadena verkeer frequent. Jullie begrijpen het. Zo. En de RKC, luister hoor. Begrijp en verstaan. Je hebt de vooraanduidingsborden toch? Nee, hoe de ernstige middenman TAD tapadek. Jullie begrijpen wat ik bedoel. Vooraanduiding. Want dat force you dority a drempel a flyover. Nou, een drempel is het. If a vooraanduidingsbord is het een drempel. Maar if a vooraanduidingsbord no de en plotseling je rijdt en een bordje drempel en precies daar is die drempel. Dat is er een flyover. Want dat je vrij brengt. If je leest aan tekening en volvo. Zou het taxibedrijf. Naar zeggen voor een minister is het wel jammer. Omdat een klein deel van het verkeer. Nou, een klein deel voor de massa en nemen deel in het verkeer. En vergeet dat aan in wat agustaat weet. Er zijn regels hoe je je dient te gedragen, hoort te gedragen. Iguareles, iguarebewijs, in geval je bij een boeken toe en lees het. Dat zal je doorhebben dat de regels de. En jammer genoeg dat we een klein deel eporing, waardoor de drempel abifde voor zorg.
Waardoor de drempel abif de fusorgutak atradil toch de chimoro veilig. If je leest haar tekening en volvo. Tapadek. Ala ingi tami mati en mi tego nanga waf deno momik ba en bagarat ukoshitak na wan nama kisabi no meet in shit. Kabadi kan sa taxibedrijf. Maar de ingif mi rape de inheemse wel de mantak no wa en kriburya terus ne komodoros jayere. No me krap yere. Wan de ingi bende bifos bende des no kondeng tak you bende bifos bende yere. So geschiedenis ekoinadisi. Want uljere vaak. Je hebt er zelfs repetitie over gemaakt. Wie waren de eerste bewoners van het... Oh. We Arkisi, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. De ingirappen de inheemse, zij tanamaho, bekonde gekoef kafiseert, want die tori rolt al een tijdje. Usap taki, de ma be met duidelijk tak de no acceptering. De no lop den bari. Er werd daar gedaan aan zandopgravingen. En naar zeggen voor een ondernemer, dat me op concessierecht dappen, maar agerlijk de inheemse de van mening, dat den bende bifos bende, en de no libasan zolang a dende. Je leest dat tekening en volvo. In deze strijd werden de dorpelingen ondersteund door de vertegenwoordiging van inheemse. Nou, taki de ingi go bondro isabi taki de man denk dat ala ingi na dondon suma nee, adan no poku gewoon de ingi ano dondon suma. Want usitaki a solidariteit voor alliantie en vooruitgang voor de inheemse. Safia bedoel zuiver. Ook toen een vereniging voor inheemse dorpshoofden fits aan de awagi we bedoelen niet een vereniging voor de inheemse. Ja, gewoon in zijn taxibedrijf. Zo. Waar de man ben dappe voor ondersteunende bewoners. Want naar zeggen voor Ibrahim, wat de man dappe in het dorp. Meneer Ligori, me bedoel, dan ondernemer, meneer Abdul Rahman, de bezig naar zandopgravingen dappe in het dorp. En de ingitaklukono, uno go teke moroyer, uno wajere nekshare. En te we protesteer, dat gelijk ME konja e fu blokje rapasi. Na direct ME kon la juteki lek van de man tek ontima fu santigrom. Tap sananga de maye. So, restatori. En zij zijn aan de man. Mek de man de arrest kere. Na mek de man denk de man ko arrester ujere. Lek fa de man be arrester onti man fu piki sarong. Isap sa metaki tok so. Je leest sa tekening en volfu. Wel gekoef kafiseert. Dan de ondernemer dape ventaki atordis no kantanso. En meneer Abdul Rahman tekwa raadsman. Want kijk, we leven niet in een agustaat. En een radio staat, dat kon zijn effecten uit op de radio. Nee, er is een groene tafel, geen paarse tafel, groene tafel, niet die tafel van de NPS. De rechter me bedoel, dat sanego dape. En dan wordt er in die zaak recht gesproken. Wel, een raadsman, voor meneer Abdul Rahman, een ondernemer die volgens mij bezig naar de opgravingen in een gebied voor de hier. Wat af me dat pevi gebeurd zou een taxibedrijf. De raadsman dat taxibedrijf taki eigenlijk nog een broeiadores nog kan komen doras. Want fa de inheemse kan tek een graafmachine in dienst voor go tap wan olo iwan oso nee. Voor tap wan olo iwan terrein sa aan of ding waarop eigenlijk die ondernemer rechten heeft. Dus maar zij na tori die show in Biggie Osof Kondre. Dat de vrouw met de grootste achterbaan in het hele land. Me hebben over mevrouw Jennifer Gerling Simons beadviseer dat liever de man stop alle activiteiten in een betwist gebied. Want nu is het betwist gebied en hem gebreken. Taki organisatie OAS nee, je begrijpt dat tori zien nou internationaal tori van grondrechten of de inheemse en tribale volkeren zo. Maar omloekete van OCT Center. Maar tangan hoe de ingi taxibedrijf tak no een dikke jammer jaren. Tapadek. En er wordt de laatste tijd veel over kunst en cultuur gesproken. Kijk, je hebt beeldende kunst, je hebt drama, je hebt een hoorlijke kunst. Ja, anyway, klankelijke. Maar kunst uitang. Maar werkelijk ook een die kunstding nodig waar men echt veel van kunst gebruik maakt. Het was volgens mij ook een kunst in Biggie Osof Kondre. Want meneer Amsat Sabul, Amsat Sabul, ja. Anyhow, je hebt zo bedoeld, toch zuiver. Een waarnemend fractievoorzitter voor de NDP, zo zuiver. Amsat Abdul, ja zuiver, zo heet die man. Je kent hem als meneer, er komt geen devaluatie, er komt geen devaluatie. Zo.
na zeggen voor meneer Amsat Abdul, dat in een laatst gehouden vergadering voor Biggie Ossof Kondre, dat man ook kan gaan nou een play, of kan die abbe de play, we weten het niet. Maar mag die regering de wind van voren, nou wintolo, shakide, peshakide, en soort olo e pour winti. Oh, nou wintolo tori, volgens mij wel jaren zo. Na zeggen voor meneer John van Kottischijn, John van Koblein, dat gewoon meneer Amsat Abdul kon Kottischijn, want dan heeft hij ons 7 jaren lang mooie verhalen verteld, dat na zijn ezel noem, ja, econoom, ja, anyhow, een criticus, meneer John van Koblein, een taxibedrijf. Want ten aanzien van de economie, over een vast van een sentiment bij runabout in I Love SME Suriname, ons land waar we wonen. Dan een volksvertegenwoordiger Amsat Abdul, 7 jaar lang, na zeggen voor meneer John van Koblein, kon kot wel een mooi schijn. En zo doet dat Alassane City Center, Bundesliga. Want in haar laatste betoog, gehouden door een waarnemend fractievoorzitter voor de NDP, meneer Amsat Abdul, dat de regering heeft dus eigenlijk niets gedaan. Serieus zo? Jongen, je bribatori. Vare mas ne oppo you ai no ilfo mi dem ai ko oppo no so. Je kijk die artist ai king ai bro. Ik bedoel ai king ai oppo is no vos. Mi na Amsat ai oppo no voor wij bedoel na ernstig idee. Zo, maar im geberiken dat meerdere kritische mensen in een samenleving volg atori. En ook toe meneer Hardew Ramadin vindt dat na you abasho tak na Abdulina Presiana Abdul abasho dat na gewoon was show meneer Amsat Abdul voor NDP Kongi taka mij kon tackle regering kritisch met glijmiddelen. Ik bedoel met alle onderwerpen. En je begrijpt zou een taxibedrijf toch zo. Dus wel luku efna Abdul Abasho. Decologisch bekeken. Vibes Cartel besingi Bondi Rapper Boys. So, Bondi Rapper Boys. Met takanga hier strati voor verstaan. Bondi na ernstig. Unaf kom bon no amboro kopol sanga greetings to the most high creature be. Lip dem ek de lip de libi. Bondi Rapper Boy. Na ernstig midden. Want Arki, zie, luister, hoor, begrijp en verstand. Kan even Google en een Ted Bundy. Dat je berekent dat jongens. Google even. Zo. Wel, im geberiken, dat vos ook is de soort afkwad sakabongro bita diep onder de grond gezonken laatste plangen van kumakoi si gasten die si insternang, dat if one open de even na gelijk saxi ding. Ze zeiden omdat de actie ving. No, ano in wa agustato etang. So, wedam koere, tak de ma fu a rustig binnenbrengen team. RBT, kon kisun sing, a 23-jarige vermoedelijke hopelijk nog geen Ted Bundy zijnde. Wat voor karakter? Wat repa boy? Serieus zo? Wel, hoe ben je batak vorig jaar? Daar hadden we 324 gevallen voor verkrachting. Nee, look even. Ano India daar. Nee, serieus, ano New Delhi. Zij na kondere eigenlijk jongens. Zo, wel, die de man kon kiezen zien. A repa boy disi. Zou waarschijnlijk bij mij schuldig aan het verkrachten van jonge meisjes en vrouwen gewoon. Niet doordat hij ze uitnodigde in zijn auto. Want kijk, die bij de tiener. Dat we sabasan voor Smiling Man, hè? Ja, jullie kennen het Smiling Man. En de ouders betekenen, je moet met niemand in de auto gaan. Alle hebben ze snoep en zo is hij toch. Dus zo aan hoeft de leraar snoep zijn af. Want snoep bekan zorgen die bellen. Ja. Maar ik zou bedoelen. Zo, Arkiesie. Luister, hoor, begrijp en verstand. Maar in een specifiek geval, dan ging het niet om een lokker. Maar best sleur vrouw. Sleur de jonge dames meepot in een waggie onder bedreiging van een vuistvuur. Jongen, wat is er nou? Ernstig, man. Wel, look no. Ano in wan agustaat wetan. Dus dan nou de. Dan ga ik kiezen mooi boy. Dan scouten en met bekend dat ze deze verkrachter hebben aangehouden. En er zijn meer dan 4 gevallen voor vrouw die zo'n tak de nevrede gongang bedreiging. Want onder bedreiging voor een vuurwapen die dan man ben Chad en dames go in een ver afgelegen plaats. Ongevraagd bepleit Ted Bundy gelukkig aan ook hier nou afdenken. Nee. Dat kan dat dan opjes nooit. Maar dat wij berekenen zijn we een taxibedrijf. Dus daar, de scouten ook kon kiezen hoor. En die roept alle vermoedelijke slachtoffers op.
No sheng want u saptak a tori sa want tof tori wa umas ma fu me kasas mi. Maar if je saptak vermoedelijk na man dis teken kan say tapu bel 179. Nee, omdat uno pleang in soort geval is toch zo. Ano in wa agustat we tang. Kijk je die dingen met die vlieger op die water? Je gaat zo, dat trekt die windjes. Kijk je die ding zo? Zo, want je gaat die ding nodig moeten hebben als je hier wil komen. Hey, wacht. Rust. Simmer down. Want volgens mij, alsof Gabby Del Prado die bigi mek alles maar nat den borsang op chiso alle water en een beetje doof in de vroege ochtend. En wie gaan een zuiwe taxibedrijf? Want bakken die ube melden je dat vermoedelijk heeft San Waka fout Surinamers sabe gwenanga SLM richting Curaçao. Bo abis door ready nanga den parachute om te springen, want we mogen niet landen. Dus nee, ernstig idee. Nee, dat ben de een mogelijkheid. Snap je moet soms vooruit denken. Je zou en kijken van, stel dat de man was. Oké, zo. We arkisie. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Vrijdagavond heeft Brian da Souza, hoofd voor een burgerluchtvaartautoriteit Suriname Casas, met bekend taki. No de noa enkri Burja Doris, ik kom Doris. Insel Air heeft toestemming om op Suriname te vliegen. Oké, ook om te landen, zo. Ook om te landen, zo. Snap je, het is moeilijk even leggen, maar uit dat man bedoelt. Hey, ik wil tegen de vader. Zo, wel, bakadi, wanlo. Kibbeling aan, een kibbeling met vis, maar bedoel er werd zwaar gekibbeld in Atordisi. Peu ben ko Jeremia, dat hij eigenlijk tegenstrijdige berichten ben komen te wanen. Dan een minister Jerry Miranda, je kent hem toch zo? Een euromonteur, maar is samen ben een mobiele. Nee, anyhow, de minister in functie, ben taxibedrijf, dat hij de man kan geen toestemming eten voor, sabi toch, de man mag landen. Je weet dat heel speculatie denk bij gebeurt en van de andere kant dat op reciprociteit, taki Sita Jezus Lito, wakti, arku die vrouw heet Sita Jezus Lito. Dus je wil geen problemen hebben met iemand die Jezus in zijn naam heeft in december. Nou, men denk. Nee toch. Oh toch op. Maar lees dat rekening en volvo. Dus binnenkort, niet binnenlang, dat een mogelijkheid zat die alle de sarnamang zou kon 4 kers alsnog ewan jompo snel iwan insel er. Voor Dorothy Suriname ja. Nee, uno hoop taki is er montje en konjef Dorothy. Maar lees dat rekening en volvo. Binnenkort mag insel er weer landen hier in Isle of SMA Suriname. Kom je nog zo? Tap, dek. In Biggie Osof Kondre, dat Tori ook toe bij contactiebedrijf over een mogelijke schrek die vrek. We hebben over een minister voor OWC, onderwijs, wetenschap en cultuur. Waar je kent hem als soms Rambo, soms ken je hem als Krelooi. Bagarat jere tak na schrek, zonder Fiona afmet. Wel arkisie, luister, hoor, begrijp en verstand. In een actualiteitenprogramma, tap ABC, dat Riet Noor Mohammed ben doe uit de doeken, tak even volvo atori. San kon ticket ons peneuk. Ja, ik denk, wie bedoel je? Ik heb het over de minister van OWC, ons geliefde minister Schrijf. Ik bedoel, je weet wie ik bedoel. Zo, zuiver. Na sangerlijk de man city center, wan koep, de man taekwondo, wan from a distance comita minister. Even ernstig hier. Zo, lees haar tekening en volvo. Want hem gebreken met het terugnemen van de resolutie. Na agerlijk a oorzaak voor een probleem. Sa sendium a minister go in Abu Bitrep binnen eigenlijk wat voorgeschoteld sani. En baka die nono de commissie moest komen te wanen. Die eigenlijk city center a heel resolutie die zie. Dat is die commissie nergens te zien. Oh! Je leest haar tekening en volvo. Dus naar zeggen voor meneer Riet Noor Mohammed. Dan werkelijk wan koep concert in Atori. Ook een kies mening voor meneer Shane van der Koe. Die man in de verlengde van die Anamoes. Heb me bedoel. De ex-minister, ja. Where is Diego now? He said, Bouta, Yagi them land. En Yagi them en take them back. Hij is weer op zijn post als directeur. Je weet hoe dat ding gaat toch zo. We arkisie. Luister, hoor, begrijp en verstand. Met zijn kennis over anger management en lack of anger management. Dat eigenlijk meneer Eugène van der San. Ik heb het over de ex-minister van Justitie en Politie. Geef aan dat na gewoon de masita timing belt. En wetende dat die minister ook een Aisa ook een jeje heeft. En door zijn agressief karakter soms het eventjes maar kijk. Dus als Shatland Shenny dat zegt. Shatland herkent Shatland. Dus als je denkt, wacht even. Mi op een Shatland, maar dat lukt de een striker. Die is een striker na blond schreef. If je haar was op saleting.
Nee, je begrijpt wat ik bedoel toch zo. Dus de allemaal vindt dat de vakbond, vooral meneer Wilgo zonder masker en crew, want het wordt steeds zo geschoten. Wilgo zonder masker is eigenlijk een vakbond of een vakbond. Nee, bestaat. Maar aan mijn taxibedrijf, dat was maar een matter of time. Dus na een timing belt de city. Ze wachten gewoon op die uitspatting van de minister. Want kijk, met even eerlijk, laten we eerlijk zijn, met die minister kon je er wel op rekenen. Zo, het was al onderweg. Dus dan man tak eigenlijk op 10 fout dat die meki eigenlijk met tak een minister stel in functie. Nee, hij is maar wat is die status van die minister? Nee, want om taxibedrijf. Is hij ontslagen? Heeft hij bedankt? Wil hij niet meer? Is hij toch aardig? Zie, luister, hoor, begrijp en verstand. Dan zeggen voor een directeur voor een kabinet. Je hebt het over meneer Eugène van der Saan. Dat is de minister gewoon met verlof. Zo. Met verlof gesproken. Want Coop City Center. Tapadek. En onthoud, giving is living. Want eigenlijk, giving is living. Door het in alles maar de living en de lifestyle eten. Want de opbrengst van de inzamelingsactie van Leger des Heils is beduidend laag. Dus dat want dat je eigenlijk dus maar weer allergisch tegen die kerstpotten. Dus die pot is daar en mensen lopen gewoon om die pot. Dus eigenlijk, nu was maar nog een falla pot lastig zo. Je leest dat tekening en Volvo. Volgens de christelijke organisatie is tot nu toe de helft minder opgehaald in vergelijking met deze tijd vorig jaar. Dus if je zit aan pot decologisch, dat vorig jaar attenditie, dat de man bij zo'n sing abisoina, zo'n moro sentiment voor kan doen. Sociaal zijn, het is niet voor zichzelf, is om iets terug te kunnen doen voor de mensen. Dus jij doet iets terug voor de mensen door de mensen te helpen. Door wat? Dus jij pot wam kiezen in een patu. Renkela kassa's, het kan zo. Maar eerlijk, aan de echt Merry Christmas, maar kan de werkelijk Merry Christmas even aan tango zo door. Want im gebruiken die kerstpakketten, zei maar meki, de assentiment dat ammonie dat die middelen, die financiële middelen zijn daarvoor nodig. Naar zeggen voor Major Valens Thomas van Leger des Heils, de samenleving kan doneren aan tot 22 december de maabak-gelegenheid. En dan kan natuurlijk, dan moet men overgaan tot het kopen van die dingen, het zetten van die dingen, het regelen, kopen, brengen. Is dat vast aan ik ook batok. Dat is een heel logistiek erachter. Zo, we zie. Luister, hoor, begrijp en verstand. In geval, je want stort wat Monica zelfs eten, dan kan het op het rekeningnummer 1082 Leger des Heils Surinaamse Bank DSB. Dus strijk even over je hart als het kan. Maar eigenlijk aan om Merry Christmas, maar ik kan dit nu zo Merry Christmas. Na Santa Moon, even lezen tekening en Volvo. Tapadek. En lek van op een barbecue jukba, dan go to en bari pangalang en niet alleen go to. Ook meerdere mogelijkheden in een mijnbouw zullen worden geëxploiteerd door de man van Grasalco, ons eigen Surinaams schoutbedrijf, gerund door Sergio Apchinkoko. Kim Boto, wel im gebreken los voor alle de positieve berichten zou ik eens zien over mogelijke uitbreiding voor de exploitatiemogelijkheden voor Grasalco. Dat ook toe ook Jeremia, dat mogelijk de Mautapuripa naar het exporteren van granietblokken. Dus brokken giptien decologisch met kikong Jeremia het fijne ervan. Maar ook toe in een programma wel ingelegde kringen voor ABC. Dan Sergio Apchinkoko, Sergio Akim Boto. Bij fluistercomita volk. Ze bijna niet iedereen mocht horen. Want kan de Lambek nog bij Sabrina eten? Welke Lambek van Sido? Ja, nee, je weet welke Lambek ik bedoel. Maar dan zeggen voor Sergio Akim Boto, president-directeur van Grasalco, dan is het aan hem gevraagd om de minister te worden van NH. Zo in de uitzending? Jongen, hoe staat het voor? Volgens mij Lambek moest ik denken, de mau jagen waarmee Lucenda klop je door naki en Dotson kan de kaki swamri taxa moest do kan de Tamara Lucenda uno Sabrina ete maar naar zeggen voor Gilio Dotson de minister van NH. Ik heb het over die kent Thomas zo Lambek bedoel ik, maar aan mijn taxibedrijf alleen de president benoemt en ontslaat ministers, dus alleen de president zou hierover een uitspraak kunnen doen. Want kan je de maar Loes Lambek, wie kan het zeggen? Weet je, ben de decoloog, afgestudeerd van decologisch faculteit, gespecialiseerd in de decologische wetenschappen, master in decologie, EGG,
certificeerd. Wie is de beste club van de wereld? Voetbalclub bedoel ik. Tampa Deck.